zijn in het jaar 2213. De Vrede van Utrecht is 500 jaar oud en wordt groots gevierd. Welkom Utrecht, welkom in het jaar 2213. Yay! We hebben een fantastisch programma voor jullie en we beginnen met de Future Boys. Het leek erop dat iedereen het naar zijn zin had, maar dat was niet zo. Maar hoeft het Vrede van Utrecht helemaal niet? Voor mij ook niet hoor. In 2213 was het namelijk zo dat de kinderen de baas waren geworden van de wereld en alle kinderrechten werden nu al 150 jaar lang streng uitgevoerd. Alleen was niet iedereen het daarmee eens. Helemaal niks van Utrecht. Dus nu, 500 jaar na de Vrede van Utrecht, waren er weer onderhandelingen over hoe het verder moest. De kinderen zijn vast weer te laat. Ze zijn vast weer iets aan het spelen in de speeltuin of zo. Zometeen als die rotkinderen zijn, dan gaan ze zeggen dat we wapens willen verkopen, drugs en bomen willen omhakken. En dieren doden. Ja, je hebt helemaal gelijk in jullie. Ja. Dan ben ik toch blij dat het een vrede tot Utrecht is. Ja, hè? Ja, hè? Het is ook een mooi feest. Er is al een 50 jaar geen oorlog. En dat allemaal omdat we alle kinderrechten hebben ingevoerd. De onderhandelaars van de kinderen en van de volwassenen kwamen door verschillende deuren naar binnen en de sfeer was gelijk gespannen. En dan loop en dan open ik de vergadering. Okay, als eerste punt zie ik dat jullie willen praten over de vrede van Utrecht. Het is een schande, er is al 150 jaar vrede. Rustig, gaat u eventjes rustig zitten. Heeft u daar iets op te zeggen? Maar sinds we de kinderrechten hebben ingevoerd is er toch geen oorlog meer, dat is toch juist goed? Ja, precies. Maar we verkopen al jaren geen wapens meer. En geen drugs. En we hebben al jaren geen bomen omgehakt. En dieren gedood. Dit is van de oorlog en dit is het stapeltje van de vrede. Ja, die oorlog, wat heb je daar, joh? Het is helemaal niks. Dat is het bewijs hoe het vroeger eruit zag met de oorlog. En kijk eens hoe het er nu allemaal uitziet. Nu het zo uitziet, vreselijk toch? Nee, maar dit is gezellig. Dat is een schande. Ja, dat is toch veel beter? Al deze gebouwen die gaan dood. Dat is zo mooi. Dit is slecht. We moeten vrede hebben. We moeten nu uitzien. Mijn nieuwe arm. Het is leuk als het oorlog is. Nee, dit is leuk. Dat is schande. Ik denk dat het goed is als beide partijen het even pauze nemen. In de pauze tijdens de onderhandelingen liet ze de kinderen de volwassenen afluisteren. Ik kan goed horen wat ze zeggen. Zeggen ze? Ze zeggen dat de kinderen allemaal stom zijn. Ik zie niet in dat er kinderen oorlog gaan voeren. Nee. Ja, ik hoop niet. Ja, alleen maar vrede. Ja. Alleen maar vrede, vrede, vrede. En dit kunnen wij. We weten dat ze geen oorlog willen, maar dan gaan we er toch één veroorzaken. Hey, even. Hoe wil je dat voor elkaar krijgen? Deze. En Lotte en Mohammed hebben ook iets meegenomen. En wat is dat eigenlijk? Een geweer. Jullie hebben hem al lang niet meer gezien. Maar hiermee kan je mensen doodmaken. Oké, maar wat is dan precies jullie plan? Het plan is dat we zometeen gaan we weer met z'n allen vergaderen. En dan schieten we ze dood. En dan geven we iemand anders de schuld. Dan krijgen we weer ruzie en dan hebben we weer oorlog. En dan kunnen we weer wapens verkopen. En ze willen denk ik iets met die kinderen aan doen. We moeten het wel snel aan de kinderen vertellen. De kinderen stonden bij de prijzenkast te wachten op Niels. Kijk, we hebben gewonnen sinds alle kinderrechten zijn ingesteld. En we hebben al 15 keer de Nobelprijs voor de Vrede en de Wereldcup voor het voetbal gewonnen. Jongens, we moeten jullie wat vertellen. We zagen de ouderen vergaderen en ze willen iets heel ergs doen. Ze hadden het over... En rare dingen die ze, ik geloof, pistolen of zo noemden. Yes. Wat? Hebben ze wapens? Wat zijn wapens? Dat ja, zijn wonnen. Dat zijn volgens mij dingen waarmee je mensen doodmaakt. Maar wacht eens, wij hebben toch ook onze krachten? Ja. We gaan nu terug naar de vergadering met Alma. In de vergaderzaal zaten de volwassenen al klaar en wachten op de kinderen. Daar zou je zijn. We zitten hier al een half uur te wachten. Gaan jullie akkoord met onze eisen over oorlog? Nee, absoluut niet. Nooit. Never nooit.
Nou, als jullie niet akkoord gaan met onze eisen, dan zal ik zeggen, schieten maar, heren. Oh, dus dat zijn wapens. Maar wij hebben dit, hoor. Wat hebben jullie gedaan? Wij hebben ook onze krachten. We stoppen nu de onderhandeling en jullie gaan terug naar jullie hotelkamers. Zonder eten, naar bed en we stoppen ook jullie zakgeld. En zo kon Utrecht en Nederland door blijven leven in het vrede.